Nederlandse gesprekken op de markt. Vragen naar prijzen en munten tellen. Dutch conversations at the market. Asking about prices and counting coins. Hallo lieve Nederlandse leerling. Hello dear Dutch learner. Laten we samen een verhaal lezen. Let's read a story together. Volg een alledaags Nederlands gesprek op de markt terwijl Maarten en Wilma fruit kiezen, naar de prijs vragen en hun munten tellen. Follow an everyday Dutch conversation at the market as Maarten and Wilma choose fruit, ask about the price and count their coins. De titel van het verhaal is, the title of the story is, Maarten en Wilma kopen fruit op de markt. Maarten en Wilma buy fruit at the market. Laten we beginnen. Let's begin. Op de markt is het druk. It is busy at the market. Maarten draagt een blauwe jas. Maarten wears a blue coat. Wilma draagt een rode sjaal. Wilma wears a red scarf. Hun tas is nog leeg. Their bag is still empty. Maarten ziet appels bij een kraam. Maarten sees apples at a stall. Wilma ziet peren naast appels. Wilma sees pears next to apples. De zon schijnt boven hen. The sun shines above them. Maarten wijst naar 3 rode appels. Maarten points to 3 red apples. Wilma glimlacht naar de verkoper. Wilma smiles at the seller. Die appels zijn mooi, zegt Maarten. Those apples are beautiful, says Maarten. Ik wil 2 peren, zegt Wilma. I want 2 pears, says Wilma. De verkoper pakt een weegschaal. The seller grabs a scale. Maarten kijkt naar het prijskaartje. Maarten looks at the price tag. Wilma telt haar munten. Wilma counts her coins. Maarten vraagt, hoeveel kost dit? Maarten asks, how much does this cost? 2 euro, zegt de verkoper. 2 euro's, says the seller. Wilma knikt langzaam. Wilma nods slowly. Maarten ziet ook groene komkommers. Maarten also sees green cucumbers. Wilma ziet rode tomaten. Wilma sees red tomatoes. De lucht ruikt fris. The air smells fresh. 4 tomaten, alsjeblieft, zegt Wilma. 4 tomatoes, please, says Wilma. En een komkommer, zegt Maarten. And 1 cucumber, says Maarten. De verkoper legt alles neer. The seller lays everything down. Maarten kijkt naar gele bananen. Maarten looks at yellow bananas. Wilma ziet een grote meloen. Wilma sees a big melon. Die meloen is te groot, zegt Maarten. That melon is too big, says Maarten. Dan kopen we halve, zegt Wilma. Then we buy half, says Wilma. De verkoper lacht vriendelijk. The seller laughs kindly. Maarten neemt 2 citroenen. Maarten takes 2 lemons. Wilma neemt een zak wortels. Wilma takes a bag of carrots. Hun tas wordt steeds voller. Their bag gets fuller and fuller. Maarten betaalt 5 euro. Maarten pays 5 euro. Wilma geeft nog 2 euro. Wilma gives 2 more euros. Dankjewel, zegt Maarten. Thank you very much, says Maarten. Bedankt, zegt Wilma zacht. Thanks, says Wilma softly. De markt klinkt luid. The market sounds loud. Een man roept prijzen. A man calls out prices. Een kind lacht bij aardbeien. A child laughs at strawberries. Maarten ruikt zoete aardbeien. Maarten smells sweet strawberries. Wilma kiest een klein bakje. Wilma chooses a small tray. Zijn de aardbeien vers? Vraagt zij. Are the strawberries fresh? She asks. Ja, heel vers, antwoordt hij. Yes, very fresh, he answers. Maarten kijkt naar zijn handen. Maarten looks at his hands. Ze zijn koud van fruit. They are cold from fruit. Wilma wijst naar 3 preien. Wilma points to 3 leeks. Maarten wil ook 2 paprika's. Maarten also wants 2 peppers. De verkoper weegt de preien. The seller weighs the leeks. Wilma hoort de bel rinkelen. Wilma hears the bell ring. Maarten zet de tas neer. Maarten puts the bag down. We missen nog uien, zegt hij. We still need onions, he says. En knoflook, zegt Wilma. And garlic, says Wilma. Ze lopen naar een nieuwe kraam. They walk to a new stall.
De kraam heet witte dozen. The stall has white boxes. Maarten ziet glanzende rode uien. Maarten sees shiny red onions. Wilma kiest 2 witte bollen. Wilma chooses 2 white bulbs. Hoeveel voor die bollen? Vraagt Maarten. How much for those bulbs? Asks Maarten. €1, zegt de vrouw. €1, says the woman. Wilma telt snel haar geld. Wilma quickly counts her money. Er mist nog 1 munt. 1 coin is still missing. Maarten kijkt bezorgd naar Wilma. Maarten looks at Wilma. Wilma vindt de munt snel. Wilma finds the coin quickly. Daar is hij, roept zij. There it is, she cries. Maarten lacht opgelucht. Maarten laughs with relief. Ze kopen ook druiven. They also buy grapes. Wilma kiest blauwe druiven. Wilma chooses blue grapes. Maarten kiest groene druiven. Maarten chooses green grapes. De zakken zijn nu zwaar. The bags are heavy now. Wilma draagt de grote tas. Wilma carries the big bag. Maarten draagt de kleine zak. Maarten carries the small sack. Rustig lopen, zegt Maarten. Walk carefully, says Maarten. Ja, heel rustig, zegt Wilma. Yes, very carefully, says Wilma. Ze lopen langs een fontein. They walk past a fountain. Het water glinstert in zonlicht. The water glitters in sunlight. Maarten denkt aan soep. Maarten thinks about soup. Wilma denkt aan salade. Wilma thinks about salad. De tas ruikt lekker. The bag smells delicious. Thuis staat de tafel klaar. At home, the table is ready. Maarten legt appels op tafel. Maarten places apples on the table. Wilma legt tomaten erbij. Wilma adds tomatoes beside them. Ze wassen de komkommer. They wash the cucumber. Maarten snijdt de rode appel. Maarten cuts the red apple. Wilma snijdt 3 tomaten. Wilma cuts 3 tomatoes. De keuken ruikt naar vers eten. The kitchen smells like fresh food. Deze soep wordt lekker, zegt Maarten. This soup will be good, says Maarten. En deze salade ook, zegt Wilma. And this salad too, says Wilma. Ze eten aan tafel. They eat at the table. Maarten proeft de zoete peer. Maarten tastes the sweet pear. Wilma proeft de frisse komkommer. Wilma tastes the fresh cucumber. Beiden glimlachen stil. Both smile quietly. De avond valt buiten. Evening falls outside. Morgen gaan zij terug. Tomorrow they will go back. Wilma schrijft een lijst. Wilma writes a list. Maarten tekent een mand. Maarten draws a basket. De lijst heeft 5 regels. The list has 5 lines. 1 regel zegt appels. 1 line says apples. 1 regel zegt wortels. 1 line says carrots. 1 regel zegt uien. 1 line says onions. Maarten hoort zachte regen. Maarten hears soft rain. Wilma sluit het raam. Wilma closes the window. Buiten glinstert de natte straat. Outside, the wet street glistens. We kochten goed vandaag, zegt Maarten. We bought well today, says Maarten. Ja, heel goed, antwoordt Wilma. Yes, very well, Wilma answers. Hun tafel staat vol kleuren. Their table is full of colors. Rood, groen, geel en wit. Red, green, yellow and white. Maarten snijdt nog 1 appel. Maarten cuts 1 more apple. Wilma deelt de stukken. Wilma shares the pieces. Ze eten langzaam en stil. They eat slowly and quietly. De maan staat hoog. The moon is high. De volgende ochtend komen zij terug. The next morning they come back. Maarten draagt nu een groene trui. Maarten now wears a green sweater. Wilma draagt nu bruine laarzen. Wilma now wears brown boots. Hun lijst is klein. Their list is small. Maar hun honger is groot. But their hunger is big. Maarten vraagt om appels. Maarten asks for apples. Wilma vraagt om wortels. Wilma asks for carrots. De verkoper herkent hen. The seller recognizes them. Welkom terug, zegt hij. Welcome back, he says.
Maarten wijst naar peren. Maarten points to pears. Wilma wijst naar een pompoen. Wilma points to a pumpkin. Een kleine pompoen graag, zegt zij. A small pumpkin please, she says. En 4 peren, zegt Maarten. 4 pears, zegt Maarten. De man vult een zak. The man fills a bag. Wilma ruikt aan basilicum. Wilma smells the basil. Maarten ziet muntblaadjes. Maarten says mint leaves. De geur is sterk. The smell is strong. Wilma betaalt precies 3 euro. Wilma pays exactly 3 euros. Maarten glimlacht. Maarten smiles. Ze lopen naar huis. They walk home. De tas botst zacht. The bag bumps softly. Maarten bewaart de kassabon. Maarten keeps the receipt. Wilma hangt de tas op. Wilma hangs up the bag. Thuis maken zij ontbijt. At home, they make breakfast. Appels liggen op brood. Apples lie on bread. Komkommer ligt naast kaas. Cucumber lies next to cheese. Wilma snijdt nog 2 tomaten. Wilma cuts 2 more tomatoes. Maarten zet 3 kommen klaar. Maarten sets out 3 bowls. De tafel voelt warm. The table feels warm. Wilma kijkt tevreden rond. Wilma looks around happily. Maarten knikt naar de deur. Maarten nods toward the door. Buiten wacht een stille avond. A quiet evening waits outside. De markt is nu leeg. The market is empty now. Maar hun mand is vol. But their basket is full. Maarten zet koffie. Maarten makes coffee. Wilma schenkt 2 glazen. Wilma pours 2 glasses. Ze eten nog een peer. They eat 1 more pear. Dan is het stil. Then it is quiet. Maarten voelt zich sterk. Maarten feels strong. Wilma voelt zich blij. Wilma feels happy. Hun marktverhaal is klaar. Their market story is ready. Morgen kopen zij weer. Tomorrow they will buy again. Maarten neemt de laatste appel. Maarten takes the last apple. Wilma sluit de deur. Wilma closes the door. De nacht valt rustig. Night falls peacefully. Maarten en Wilma slapen. Maarten en Wilma sleep. De markt wacht op hen. The market waits for them. En zo eindigt vandaag. And so today ends. Woorden om te onthouden. Words to remember. Appel, maar apple. Peer, peer. Tomaat, tomato. Komkommer, cucumber. Wortel, carrot. Ui, onion. Knof, look, garlic. Druif, grape. Aardbei, strawberry. Meloen, melon. Kraam, stal. Markt, the market. Zak, bag. Prijs, price. Geld, money. Weegschaal, scale. Ver, fresh. Kopen, buy. Heb je je geabonneerd op het kanaal? Have you subscribed to the channel? Bedankt voor het kijken. Tot de volgende video. Thank you for watching. See you in the next video.